Dus dit is My Way, maar dan Nederlands, hè. Nederlands. De hazesversie. Waarom? Ja. Waarom? Kent ze ook door waarom? Waarom? Zeg mij waarom? Ben ik alleen en altijd eenzaam? Waarom? Zeg mij waarom? Noemt niemand mij eens bij mijn voornaam? Ik heb ooit nooit een vrouw die mij eens helpt of met me uitgaat. Waarom? Zeg mij waarom? Moet ik alleen staan? Lekker Jokie, lekker. Hé, hè? We kennen ze Ja, zeggen. we kunnen... We kunnen op toeren. Ja. Volle zaal, dankjewel. Dankjewel.